Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Bram Bil de nieuwe statenvoorzitter wordt. Dat meldt de Extra vandaag op de voorpagina. Vergino Braunbil wordt de volgende voorzitter van het Curaçaose parlement. Ramon Jung de vicevoorzitter en David Severina wordt de fractieleider van de MFK. Dat weet de Extra naar aanleiding van een gesprek met MFK-voorzitter Citré C. van Heidoren. In de afgelopen dagen deden er veel geruchten de ronde over de nieuwe posities, maar Van Heidoren legde uit wat de partij heeft besloten. De huidige statenvoorzitter is Charetti America Francisca. Het is nog niet bekend of zij minister wordt in het nieuwe kabinet. De huidige fractieleider van de MFK in het kabinet is Djibi Doran. Het is ook nog niet bekend wat hij gaat doen hierna. Man opgepakt voor moord op schoonmoeder. Het is een zaak die het hele weekend op Curaçao veel aandacht heeft gekregen. Vrijdagavond in de wijk Buena Vista is een vrouw doodgeschoten in haar woning aan de Tintamareweg. De politie was direct op zoek gegaan naar de schoonzoon. En 2 dagen lang is er naar hem gezocht. Er zijn ook foto's van hem verspreid, maar uiteindelijk zondagmiddag kon hij worden aangehouden in een woning aan de St. Johnsweg. De politie die onderzoekt de zaak, maar alles lijkt erop te wijzen dat er sprake was van relatieproblemen tussen de dader en de dochter van de vermoorde vrouw. En dat uiteindelijk heeft geleid tot de moord op de vrouw. Moordenaar plaatst video op sociale media. Dat maakt de zaak helemaal aangrijpend. De vermeende moordenaar van de vrouw die afgelopen vrijdag in haar huis is doodgeschoten, plaatste zondag een video op sociale media. Het gaat om Alex Provacia. Hij legt uit in de video waarom hij de moeder van zijn partner heeft omgebracht. Hij benadrukte dat er problemen waren in de relatie met hem en zijn partner. Dat ze gebeden hadden om bij elkaar te blijven. Hij gaf ook aan dat hij zijn partner meerdere keren had gesmeekt om niet weg te gaan bij conflicten en dat ze samen een oplossing moesten zoeken. Het is allemaal anders gelopen. Hij zegt dat niets zijn daad rechtvaardigt en dat hij volledig verantwoordelijk is voor zijn daden. Maar volgens hem zal niemand het verdriet en de innerlijke pijn begrijpen die hij al lange tijd met zich meedroeg. Man in garage neergeschoten. Dat gebeurde zaterdagavond. In de wijk Monrepo werd een man neergeschoten die aan het werk was in een zaak waar je banden kunt opknappen, een tire shop. En dat gebeurde rond 7:30 s'avonds. Er kwam iemand binnen met een masker en een wapen. Die schoot op de werknemer. Die kon nog wel tegen de politie vertellen dat er iemand binnen was gekomen en op hem geschoten had. Daarna werd hij naar het ziekenhuis gebracht voor medische behandeling. De dader is nog steeds spoorloos. Meo om tafel met Don Andrés. En dat gaat over de zaak van Don Andrés, die verschillende boten heeft en besloten heeft niet langer op Curaçao alles te laten afhandelen, omdat ze worden tegengewerkt door CPS. Ze moeten soms dagen wachten op afhandeling van hun boten. En dat brengt de levering aan de klanten in gevaar. Ook de wekelijkse route naar de Dominicaanse Republiek zal niet meer op Curaçao worden afgehandeld, zo zei Don Andrés, maar op Aruba. Naar aanleiding daarvan heeft de minister van Economische Ontwikkeling, Charles Cooper, een vergadering belegd. En daar is gesproken over de zaak en men werkt aan een oplossing. Afscheid van een boorplatform. Meer dan een jaar konden mensen die regelmatig bij de Caracas Bay waren, bij Bahia Beach, een enorm boorplatform zien. En je raakt eraan gewend als je er elke dag langs gaat. En de Extra besteedt vandaag aandacht dat de Independencia 2 na meer dan een jaar lang op Curaçao weggevaren is. Er waren 2 sleepboten, de Lima en de Manta, die zich daarmee hebben bezig gehouden. Het is natuurlijk een enorm gevaarte, zo'n boorplatform. Maar die gaat nu elders naar de wereld. En in 2024, in december, was er nog brand. En toen bleek dat de mensen die op de boorplatform werkten zeer goed getraind zijn om daarmee om te gaan. Arubaanse regering presenteert regeerplan. Dat gebeurde dit weekend op Aruba. Daar heeft het nieuwe kabinet AVP Futuro
de officiële presentatie gehouden van het regeerprogramma 2025-2028. Dat was een spektakel, dat was een mooie presentatie met veel aandacht ook voor culturele zaken en natuurlijk de inhoud van het regeerprogramma. Vicepremier is meester Geerlien Kroes en zij vertelde dat het volk in de nabije toekomst vooral mag verwachten dat er vooruitgang komt en kansen. Dat is het enige doel dat wij als kabinet voor ogen hebben. De minister-president is Mike Eeman. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Curaçao, want er is onderhoud aan de Emma-brug. De Pontjesbrug, officieel heet die de Koningin Emma-brug, ondergaat een onderhoudsbeurt. En Curaçao Port Authority meldt dat een deel van de houten dek en onderlaag van de brug worden vervangen. Het is een gevolg van vochtophoping onder het houten dek. Dat heeft geleid tot schimmelvorming en zogenaamde houtrot. Het is de bedoeling dat de werkzaamheden binnen enkele dagen zijn afgerond. En zoals u allemaal weet is de Emma-brug zeer onderhoudsgevoelig. En staat ze bekend om haar kwetsbaarheid door de maritieme omgeving waarin ze zich bevindt. Regelmatig worden er onderhoudswerkzaamheden plaatsgevonden en ook dat gebeurt nu weer. Tijdens de werkzaamheden blijft de brug gewoon open en worden voetgangers via dranghekken verzocht om onderhoud heen te lopen. Succesvolle Colorwalk zondagochtend. 8000 mensen, enorm aantal, namen deel aan deze Colorwalk. Die staan voor inclusie, gezondheid en vrolijkheid. 7 kilometer lang riepen ze met begin- en eindplaats Parasassa. En dat leverde hele mooie plaatjes op met hele mooie spectaculaire kleurwolken natuurlijk, waar de mensen doorheen liepen. Het was een mooi evenement. En dit weekend vond er ook de finale plaats van Canta do Mayo. En daarmee hebben we een nieuwe winnaar van dit CU Zangfestival. En dat is Charel Atjetai Denicia. En die won vorig jaar al het Tumba Festival. Van harte gefeliciteerd. Ook dat was een mooi evenement. En dan gaan wij naar een persconferentie van staatssecretaris Solt Sabo. Dat gaf hij afgelopen vrijdag. En daar ging hij onder meer in op zijn aanstaande reis naar Curaçao en Aruba. Hij bezoekt van 8 tot en met 11 april Aruba en Curaçao. En op Curaçao heeft hij ook onder meer een bezoek aan een innovatief bedrijf dat zich bezighoudt met drones. En laat dat nou net een van de hobby's van de staatssecretaris zijn. Die uitlegde dat drones ook voor ons hier in de Cariben veel mogelijkheden hebben. Luister even naar de staatssecretaris. Voor de fijnproevers hier in deze Cool Drones, dat is een van mijn hobby's. Omdat ik toch denk dat die een steeds belangrijkere rol krijgen in onze samenleving. Soms positief, soms iets negatiever. Ik zit meer aan de positieve kant te kijken als het gaat om gebruik van drones. Ook in de toekomst op de eilanden voor het verzenden van pakketten bijvoorbeeld. Maar ook voor healthcare activiteiten. En uiteindelijk ook voor transport van personen. Niet iedereen weet het in deze call, maar in 2018 vloog ik zelf al
toen ik nog in het bedrijfsleven zat, in China in een autonome drone. Dat is een ding waar je in gaat zitten zonder stuur en zonder remmen. En dan kan je ook op de eilanden van het ene naar het andere eiland vliegen. In ieder geval boven winds en ook beneden winds. En daartussenin is de afstand nog iets te groot. Maar ik zie dat toch als iets moois. Want we hebben natuurlijk de veerboten, dure verbindingen met vliegtuigen. En dit kan een mooi alternatief worden. En ik heb inmiddels ook met de ministers van Economische Zaken in Nederland en Infrastructuur en Waterschap hierover gesproken. Dat ik wil dat dit verder wordt geëxploreerd. Of dit mogelijk is om de komende jaren ook winds en benedenwinds als vervoersmiddel in te kunnen zetten. We zitten aan het begin van een proces. Je moet ook kijken naar certificering, het veranderen van wet en regelgeving. Dat betekent niet dat vandaag of morgen dit gaat lukken, maar misschien wel leuk dat we wel kunnen kijken om spoedig ook pilots te starten op de eilanden. Om in ieder geval te laten zien wat de mogelijkheden zijn. Hij komt op 9 april aan hier op Curaçao. Dan zal hij onder meer een gesprek hebben met minister-president Gilmar Pik-Pisas. En ik vroeg de staatssecretaris, naar aanleiding van berichten van onder meer de partij D66 in Nederland en mevrouw Omaira Leeflang, oud-minister, die noemde de overwinning van de MFK een aantasting van de democratie. Ik vroeg de staatssecretaris hoe hij daarnaar kijkt. Staatssecretaris, u had het net al even over de overwinningswinst van de MFK op Curaçao. Die is heel groot. U heeft ook al gereageerd vorige week hierop gezegd, hè? Gefeliciteerd en het is een grote verantwoordelijkheid. Maar in de afgelopen dagen zijn er toch mensen die zorg hebben geuit vanuit de D66, maar ook vanuit de voormalige minister van de Antillen, Omaira Leeflang. Die hebben het over een aantasting van de democratie, omdat één partij zo groot geworden is. Deelt u die zorgen? Nou, laat ik eerst een algemene opmerking maken. De inwoners van Curaçao die hebben hun eigen keuze gemaakt. En of ze voor een coalitie gaan dan wel voor één partij aan het eind van de dag, die zo groot is geworden als nu, de partij MFK, dat is hun keuze. In Nederland zeggen we altijd deal with it, want dit is gewoon een nieuwe situatie waarmee we de komende jaren om moeten gaan. Maar dat betekent wel dat de nieuwe regering natuurlijk een grote verantwoordelijkheid heeft, ook meneer Pisas, om te werken aan een goede toekomst voor de gehele bevolking van Curaçao. Dus voor iedereen die op het eiland woont. En dat betekent ook verder werken aan de afgesproken hervorming en het stellen van prioriteiten. Dus zorgen voor solide overheidsfinanciën, goed bestuur en investeren in de economie. Die 3 dingen komen iedere keer terug. En ik spreek de heer Pisas volgende week. Dus van mij kan in ieder geval een constructieve samenwerking blijven benadrukken. Maar nogmaals, dit is de keuze geweest van de bevolking van Curaçao en die dienen wij te respecteren. En een constructieve samenwerking, dat wil iedereen, denk ik wel. We gaan verder naar internationaal nieuws, want de Dominicaanse Republiek verhoogt de troepenaanwezigheid aan de grens met Haiti. Dat is het weekend bekendgemaakt door de president van de Dominicaanse Republiek, Luis Abinader. Hij heeft opdracht gegeven om het aantal troepen aan de grens met Haiti te verhogen en heeft groen licht gegeven voor de bouw van een nieuw stuk van de muur die tussen beide landen wordt opgetrokken. Sinds Abinader aan de macht is gekomen, heeft de Dominicaanse Republiek haar migratiebeleid ten opzichte van Haiti aangescherpt. Volgens officiële cijfers werden in het eerste kwartaal van dit jaar meer dan 86.000 Haitianen zonder papieren uitgezet. En het grenstoezicht zal worden versterkt met 1500 extra soldaten. En daarmee komt het totaal aantal soldaten van de Dominicaanse Republiek dat de grens bewaakt met Haiti boven de 11.000. Dat zijn enorme aantallen. En de president die heeft aangegeven dat er snel wordt gebouwd aan extra delen van de muur om te zorgen dat migratie wordt tegengegaan. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Nieuws in het Nederlands. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.